De samenwerking tussen ziekenhuis Zorgzaam in Terneuzen en het UZ in Gent wordt uitgebreid. En daarmee wordt de zorg in Zeeuws-Vlaanderen op peil gehouden. Een complete pakket waarmee de zorg hier solider wordt, houdbaarder naar de toekomst toe. En verder in het nieuws vandaag. Bloemen voor de bekladde synagoge. En zorgen over plan Waterzanden. Goedenavond. Het is uniek in Europa. Een samenwerking tussen ziekenhuizen aan twee kanten van de grens. Toch is de samenwerking tussen ziekenhuis Zorgzaam in Terneuzen en het Universitair Ziekenhuis in Gent zo'n groot succes dat ze nu nog nauwer gaan samenwerken. 20 jaar geleden begon Zorgzaam met het samenwerken met het ziekenhuis in Gent. Zeeuwse patiënten kunnen sindsdien steeds meer en vaker voor complexe zorg terecht in Gent. En de voor- en nazorg is dan in Terneuzen. In de loop van de jaren is deze samenwerking verder versterkt. Het uitwisselen van patiëntengegevens is makkelijker gemaakt. Behandeltrajecten zijn beter op elkaar afgestemd. En Belgische specialisten werken in Terneuzen. Artsen en andere medewerkers van Zorgzaam werken dan weer mee in het ziekenhuis van Gent. Met de nieuwe overeenkomst wordt vanaf nu dus nog intensiever samengewerkt en zullen er dus nog meer Belgische specialisten in Terneuzen komen werken. Ik praat erover verder met zorgverslaggever Marieke Kerklaan. Ja, een intensievere samenwerking, duidelijk geen overname of een fusie. Waarom is dat? Heeft eigenlijk te maken met dat het twee verschillende landen zijn met verschillende regels. Maar het komt er in de praktijk wel op neer. Gent gaat bijvoorbeeld ook aan de bestuurstafel zitten en meepraten over hoe die ziekenhuiszorg in Terneuzen gaat worden ingericht. Meer Vlaamse artsen aan het werk in Terneuzen. Meer personeel vanuit Terneuzen, al dan niet voor opleiding in Gent. Dus ja, in de praktijk mag je het toch eigenlijk wel een fusie noemen. Patiënten die reageren verheugd op dat nieuws, merkte ik vandaag in Terneuzen. Er wordt heel goed behandeld. Ik ben een paar keer daar geweest, zeg maar. En ze nemen je er hartstikke serieus daar ook. En ze gelijk, dat is niet net als hier eigenlijk. Daar nemen ze gelijk, hoe moet ik dat zeggen? Als er voor iets gaat, dan gelijk andere onderzoek. Maar hier moet je wachten en nog eens wachten. Dus zo denk ik erover. Nou, positiviteit alom. Waarom gebeurt het nu eigenlijk? Ja, je zag het eigenlijk net al in dat laatste shot. Een mevrouw die met de rollator naar buiten kwam. Dubbele vergrijzing. We worden met z'n allen steeds ouder. En er komen ook steeds meer oudere mensen bij. Dus dat betekent dat al die mensen op enig moment zorg nodig hebben. Ja, en die handen zijn er gewoon niet. Zeker niet in Zeeland. Dus wordt er ingezet op intensieve samenwerking met België, met Vlaanderen, zegt ook René Smit van Zorgzaam. Continuïteit in zorg. Ook op de gevoelige punten hier. Een intense IC bijvoorbeeld, dat vraagt zeer specialistische medewerkers. Daar ben je kwetsbaar in. UZ zal ons daarin bijstaan. Wat we ook gaan merken is dat we op hooggespecialiseerde zorg mensen hier zullen gaan krijgen. Medisch specialisten van het UZ Gent. Dat hebben we nu voor een deel al. Dat zal uitgebreid worden. Nou, kortom, een complete pakket waarmee de zorg hier solider wordt, houdbaarder naar de toekomst toe. Ja, Marieke, als ik jou en René Smit zo hoor, dan zou je zeggen, nou, wij hebben daar enorm veel profijt van. Maar wat levert het de Vlamingen op? Kortweg patiënten, dus geld. Complexe operaties die worden daar nu al voor een deel uitgevoerd. Door die samenwerking gaat het natuurlijk alleen maar meer worden. Maar het is simpeler dan alleen geld. Vorige week is bekend geworden dat Zeeland 83 miljoen euro krijgt om de zorg toekomstbestendig te maken. Terneuzen Zorgzaam is daar een belangrijke speler in. Er worden allerlei ideeën en plannen ontwikkeld. Daar kan Gent natuurlijk ook van profiteren. En een belangrijk derde onderdeel, UZ Gent is een academisch ziekenhuis, doet veel wetenschappelijk onderzoek. Zeeuws-Vlaamse patiënten kunnen dus ook onderdeel worden van dat wetenschappelijk onderzoek. Marieke, dank je wel. Bij een steekpartij in Wemeldingen gisteravond is een 69-jarige man gewond geraakt. Dat heeft de politie vandaag laten weten. Het slachtoffer uit Wemeldingen werd gisteravond gevonden op de parkeerplaats. Hij werd met een ambulance naar het ziekenhuis gebracht en vlak daarna werd een 80-jarige man uit Wemeldingen aangehouden als verdachte. Volgens de politie gaat het om een misdrijf in de relationele sfeer.
Bloemen als steun voor de Joodse gemeenschap. De Messiaanse gemeente in Zeeland wil ze een hart onder de riem steken nadat afgelopen weekend de synagoge in Middelburg beklad werd met hakenkruizen. De christelijke organisatie die zich nou verbonden voelt met het Jodendom was aangeslagen toen ze het hoorden. En dat verdriet, ja, daar ben ik een uurtje toch wel mee aan het denken geweest. En toen opperde zich het plan, ik moet dit groot Nederlands aan gaan pakken. En dat is aardig gelukt. Zijn idee voor een steunbetuiging bereikt de gemeente in heel het land. In korte tijd werd er €1400 opgehaald. En dat er dan zoiets gebeurt, een hakenkruis als teken van haat, willen wij een teken van liefde geven. Dit mag nooit meer gebeuren. En we zien een antisemitisme opkomen in Nederland. En daar willen wij het tegengeluid in horen. Leerkrachten in het basis- en middelbaar onderwijs nemen bij elkaar een kijkje in de klas, om zo leerlingen makkelijker te laten overstappen naar de middelbare school. Het is de bedoeling dat de leraren zo een beter beeld krijgen van elkaars onderwijs. Zo liep Niels de Reiger van de basisschool in Overzande vandaag een dagje mee met Christel van Schaik, lerares op het Ostrea Lyceum in Goes. Ik probeer toch de leerlingen van groep 8 voor te bereiden om de stap richting de middelbare school te maken. Dus dan is het extra interessant om te kijken hoe ze hier terechtkomen. Kun je die tips meenemen naar je eigen klas? Ja, ik denk het wel. Het is vooral een beetje de aanpak en hoe zo'n middelbare school eruit ziet en hoe ze hier werken. Dat zijn dus ook wel waar de kinderen zelf heel erg benieuwd naar zijn. Hè? Want het is toch een grote stap, een spannende stap. Dus vandaar dat ik dat wel mee ga nemen. Dat het morgen wel onderwerp van gesprek gaat zijn. Christel van Schaik is zelf eerder al bij Niels op school gaan kijken. Ik ben brugklasmentor, dus ik probeer die kids zo soepel mogelijk hier in de grote school binnen te halen. Van een kleine school zoals de basisschool van Niels in Overzande. En ja, dat wil ik zo goed mogelijk doen. En daarvoor moet je eigenlijk informatie hebben. En die ben ik bij Niels even op gaan halen. De Albero-scholen, de Prisma Scholengroep, het Ostrea Lyceum en het Goese Lyceum doen mee aan het project. De Marathon Zeeuws-Vlaanderen past het parcours aan. De route gaat niet meer door natuurgebieden om broedende vogels niet meer te storen. De beheerder van die natuurgebieden had daar met klem om gevraagd. Aan de marathon doen zowel hardlopers als wandelaars mee. De editie van dit jaar is op 20 en 21 april. Chef-kok Wouter Kik van restaurant Codium in Goes is door de culinaire gids Gomeo uitgeroepen tot jonge chef van het jaar. Gomeo is een van de belangrijkste culinaire gidsen van Nederland. De titel van hoogstgenoteerde Zeeuwse restaurant wordt dit jaar gedeeld door de Kromme Watergang in Hoofdplaat en Meliefste uit Wolfersdijk. En de rest van de Zeeuwse restaurants met een vermelding in de gids vind je natuurlijk op onze site omroepzeeland.nl en ook in onze app. Er wordt al volop gebouwd aan het stranddorp Waterzande bij Perkpolder. Toch is nog zeker niet alles in kannen en kruiken. Er zijn inmiddels zoveel aanpassingen gedaan aan het plan dat omwonenden zich er opnieuw over mogen uitspreken. En die hebben flink wat bedenkingen. We zijn nu een maand of 3 actief. We hebben ons verdiept in de stukken. En we zijn bezorgd, uiterst bezorgd. Niemand is hier tegen ontwikkelingen. Alleen alles binnen de mogelijkheden van het gebied, zeg ik maar. En ook wat de mensen hier aan leefomgeving niet te veel moeten inleveren. Aan de kwaliteit van leefomgeving. Dit zijn 2 voorbeelden van mensen in de omgeving van Perkpolder die het niet eens zijn met de huidige plannen voor Waterzande. De economische impuls voor het gebied als compensatie voor het wegvallen van het autoveer in 2003. Omdat de plannen inmiddels dermate veranderd zijn, is een aanpassing van het bestemmingsplan nodig. En daar mogen belanghebbenden iets van vinden. En het wordt steeds groter, de gebouwen worden hoger. Men komt tegen Natura 2000. Er komen nog meer horecagelegenheden. En met veel meer impact op de leefomgeving hier en in het gebied. Heisler spreekt namens de stichting Schone Polder, maar ook namens zichzelf als campinghouder. Sinds de eerste plannen voor wat toen nog Hulst aan Zee heette en er een golfbaan zou verrijzen waar vervuilde grond voor gebruikt zou worden, wantrouwt Heisler de ontwikkelingen. Ze hebben het zo ondoorzichtig gemaakt. Het is echt eigenlijk schandalig dat een bevolking op deze manier moet gaan uitvissen in een zoekplaatje van wat hier in de toekomst mogelijk is. Wie naar Waterzande wil, moet straks door Kuitaard. En daar realiseren ze zich dat deze betrekkelijke rustige weg dwars door het dorp nogal wat te verstouwen krijgt.
De dorpsraad heeft zich behoorlijk gedurende 30 jaar ingespannen om het hier veiliger en leefbaarder te krijgen. Ja, consequentie is dat de gemeente wijst naar de provincie wijst naar de gemeente. Dus we kunnen hier niets aan doen. Dus dat betekent zeker met de nieuwe ontwikkeling die we nu zien, ja, dat onze zorgen behoorlijk toenemen. Wij gaan echt in actie komen als er niks gebeurt. De gemeente Hulst bestudeert alle ingekomen zienswijzen en bepaalt vervolgens wat ermee gedaan wordt. Als dat niet naar tevredenheid van de indieners is, kunnen die eventueel naar de rechter stappen. Het was een droge dag, maar wel vaak bewolkt. En er stond een krachtige wind, maar hier en daar was er dan wel een brede opklaring. Daar moesten we het mee doen. En morgen is dat er helemaal niet meer, want dan is het zwaar bewolkt met verspreid wat lichte regen. En meer regen is er dan in de loop van morgenavond. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Meer Omroep Zeeland is er altijd online in onze app en ook op onze site. Ik wens u voor nu nog een hele fijne maandagavond.